Als je een mechanisch toetsenbord wil, kom je al snel bij een schreeuwend duur toetsenbord met de onvermijdelijke RGB-verlichting. Als je daar geen behoefte aan hebt, kun je je eigen toetsenbord bouwen met alle eigenschappen die jij wil en niets meer of minder. Om je eigen toetsenbord te bouwen heb je een aantal onderdelen nodig. We beginnen bij de behuizing waarin je je toetsenbord gaat inbouwen. Je kunt voor onder andere plastic, aluminium of hout kiezen. Dan heb je een printplaat met controller als basis van je toetsenbord en natuurlijk de switches zelf. Daarbij heb je de keuze uit verschillende merken en verschillende kleuren die ieder iets andere eigenschappen hebben. Om de switches beter op hun plek te houden en om niet op het PCB te kijken, monteren we een positioning plate van aluminium. Verder heb je natuurlijk ook keycaps nodig, want daar tik je uiteindelijk op. En voor de grotere toetsen heb je tenslotte stabilizers nodig die zorgen dat je toetsen niet gaan wiebelen. Die keycaps kun je te alle tijden wisselen om het uiterlijk van je toetsenbord met weinig moeite compleet te veranderen. Wij hebben ervoor gekozen die keycaps en de andere onderdelen in China te bestellen. Daar heb je namelijk veel keus en het is vaak goedkoper dan in Europa. Zo kwamen we bij ons XT60 printplaatje, dat veel vrijheid geeft om je eigen persoonlijke indeling te kiezen. Want daar gaat het bij zelfbouw natuurlijk allemaal om. Voor het bouwen beginnen we met het controleren of alles goed past en of het PCB wel werkt. Dan checken we waar we de switches moeten solderen, zodat we goed uitkomen met de keycaps. Daarna is het zaak de stabilizers te monteren, want als je de positioning plate eenmaal op zijn plek hebt, wordt dat erg lastig. Met de stabilizers gemonteerd kun je de eerste switches in het PCB prikken, terwijl je af en toe controleert of alles nog past. De plate wordt daarbij door de switches op zijn plaats gehouden. Als alle switches op hun plek zitten, is het tijd om te solderen. Je hoeft maar 2 pinnetjes per switch te solderen, dus met een dikke 120 soldeerpuntjes ben je klaar. Nu kun je, als je de boel nog een keer gecheckt hebt, het printplaatje in de behuizing schroeven en de keycaps erop klikken. Maakt het toetsenbord te veel herrie? Dan kun je dat een beetje dempen door rubberringen in de keycaps te zetten. En als je graag toetsenbordverlichting hebt, kun je ook achteraf nog ledjes in de switches monteren. 3 mm ledjes zijn daar prima voor. Het enige wat je nu nog hoeft te doen is je toetsenbord programmeren. Als je afwijkt van de standaardindeling, kun je in de controllerchip van het toetsenbord aangeven welke toets wat doet. Ook kun je extra lagen instellen, zodat je meerdere functies per toets kunt gebruiken. Dat hoeft natuurlijk allemaal niet in één keer, want je kunt je toetsenbord ook zonder extra lagen gewoon gebruiken. En nu? Nu hoef je alleen nog maar te bedenken welk toetsenbord je hierna wil bouwen.